Als je aan Friesland denkt, dan ga je gedachten net direct uit naar de hegere kunst. Dus wie de verrassing grut toen in 2018 de nieuwe culturele haardstad van Europa bekendmaken werd. The European Capital of Culture 2018, the city of Leeuwarden. Een van de projecten die hieruit voortkwamen, wie het 11 Fountains project. Internationale topkunstenaars kregen hierbij de opdracht om een fontein te ontwerpen voor een Elfstedenstad. Elke stad kreeg zijn eigen fontein. Hier in Ljouwert pakte dat prima uit. Deze fontein, waar in december mist uitkomt, is een mooie aanvulling op het gebied tussen het station en het centrum. In december gaan toeristen ermee op de foto en ben draven tot de mist. De Ljouwerters binnen wies met deze fontein. Het is echt heel mooi. Prachtig. Ja? Echt, ja, heel mooi. Prachtig. Ik vind het echt slagen dit. Maar, spijtig genoeg, worden net alle fonteinen zo goed ontvangen. Liek als Biekeliks in het mooie plakje Workum. Goeiedag, Omroep Max. Omroep Max? Ja, Nou, heel leuk. wat vind je van de fontein hier in Workum? Nou, ik had al de rading van. Feestelijk. Oh, bijzonder. Waardeloos. Maar voordat dit ontwerp überhaupt bekend wie er in Workum al protest. Men wie het er namelijk net maar eens dat een internationale topkunstenaar de fontein ontwerpen mocht. Gewoon Workumers vonden dat dit ten koste ging van de lokale mensen. Uit protest maakte kunstenaar Henk de Boer met een aantal vrijwilligers zijn eigen fontein. Dat bekend kwam te staan als de Piemelfontein. Die fontein kreeg zelfs internationaal een protte omteken. Ja, we kunnen zo gek niet bedenken. We hebben in de New York Times staan, Canada, via The Guardian dan. In al die gebieden van alle Engelse koloniën, Libanon, neem het al maar op. En eigenlijk kregen we daar berichten van en mails van dat het daar op dezelfde manier ging. Er waren daar hele grote architecten en kunstenaars uitnodigen. En dat wie op zich net zo erg, maar dat ging ten koste van de lokale en de eigen mensen. Als het nou beide naast elkaar bestaat, is het prima. Het hoeft net het in en het oren, als het maar beide is. Dus zowel het ontwerp als de testaankoming verdien je om het op zijn Hollands te zeggen net de schoonheidsprijs. Maar is er dan niet het positief te zeggen over de woeste leeuwen? Wiepke Popkema, voorzitter van Plaatselijk Belang Workum, houdt de moed erin. Maar ja, de ene die vindt ze mooi en de andere die vindt ze net mooi. Maar ja, dat is ik mij, ja, volgens mij is dat met kunst altijd zo. Als je goede kunst hebt, dan vindt net iedereen het mooi. Ja, maar bijvoorbeeld bij Rembrandt of Van Gogh, dat is ik kunst. Ja. Maar er zijn er wel iets meer mensen die het mooi vinden dan net mooi. Ja, maar dat bestaat ik al heel lang. Hè? Dus ik denk, nou ja, ik zei wel eens de Eiffeltoren vroeger. Nou, die is toen maar de tentoonstelling is die de Del zetten. En in het begin vonden de meesten van Parijs die vonden de Eiffeltoren vreselijk. Maar nu is het iconisch voor de stad Parijs. Hè? Als je de West bent, zeg maar, de Eiffeltoren, het jongen heet net goed in. En wellicht gebeurt dat ik wel met de woeste leeuw van Workum. Ja, dat moet wat losmaken. En als het niks losmaakt, dan is het een plaatsje in een boek. Of zo. Dus in die zin ben je ook wel heel tevreden met de leeuwen als ontwerp, misschien? Ja, nee, maar dat vind ik prima. Daar is die consigneerd, die leeuw. Ja, dat is de visie van de kunstenaar op Workum. Je kent er maar eens wezen of net. Prima. Maar het is in elk geval spraakmakend. Ja, daar gaat het om.